heel speciaal. Dus kom naar Smurf, een Lansmurf, mee met het verhaal. Met de grote Smurf, de Brilsmurf en de Lolsmurf. De muzieksmurf en de smulsmurf en de vrolijke smurfin. Met de mopper, de natuur en uit je Brolsmurf. En met Gargamel, je kent hem wel, die gaat er tegenin. Hey, kom naar Smurfenland, welkom allemaal. Ja, kom naar Smurfenland, een land van pracht en praal. Hey, kom naar Smurfenland, het is hier heel speciaal. Dus kom naar Smurfenland, smurf mee met het verhaal. Smurf, kijk eens wat ik gevonden heb. Die boom daar ginds hangt helemaal vol. Ik wist het niet hoor. Neem me niet kwalijk. Ook de eekhoorns moeten voor de winter smurfen, Brummel. Ah, de appels. Smurf ze daar maar heen, potige. Goed, grote Smurf. Iedereen daarheen. Ik haat daarheen. Het is helemaal vol, grote Smurf. Mooi zo. Nou hebben we volop te eten voor de hele winter. Wow. Jongen, het heeft gesneeuwd. Het heeft gesneeuwd. Ja. Ja. Wat gezellig. Ik haat... Smurf, doe niet met ons mee, grote Smurf. Oh, nee, Smurfin. Ik ben veel te oud. Wie denkt dat? Oh, wat een mooie sneeuwpop is dat, Smurf. Ja, ik krijg alleen wel honger iedere keer als ik naar hem kijk. Oh, wat is dat? Het alarm. Brand, brand. Oh. Oh nee, de voorraadschuur. Schiet op, Smurf wat emmers. Vorm een rij van het meer af. Vooruit. Sapper de Smurf, het is bevroren. Hey, au, Potige, echt waar, grote Smurf, zijn opschieten. Dit is niet het moment om een bad te nemen. Daarom. Mooi zo. Smurf nou op. Vlugger, vlugger. Nee, maar het water is bevroren. Ze zijn allemaal bevroren. Dit is verschrikkelijk, versmurfelijk. Dat is het zeker, grote Smurf. En waar rook is, is vuur, zeg ik altijd. En, ik ben dol op vers gebrande noten. Niks meer. Er is niks meer te eten over. Oh, niks meer te eten. Maar dan smurven we om van de honger. Oh, grote Smurf, wat moeten we doen? Kom, kom, Smurfjes, geen paniek. Ik bedenk heus wel iets. Hoop ik. En dan een heel groot bord met sarsaparilla, met slagroom eroverheen en hele grote smurfbijen erbij. Dank je, jij inspireert me. Nu kan ik mijn grote meesterwerk schrijven, Ode aan de Honger. Sorry, Sneeuwman. Jij bent maar alleen en wij zijn met z'n 100. Wel alles smurftig. Ik ben afgevallen, maar het is geen mode. Oh, ik heb zo'n honger. Ik moet iets eten. Nou, dan maar een sneeuwbal. Ik kan mijn smurfen niet laten verhongeren. Er staat ons maar één ding te doen. Mijn lieve smurfen, er staat ons nog maar één ding te doen. We moeten het smurfdorp helaas verlaten. Het smurfdorp verlaten? Wat moeten we smurfen? Ik haat verlaten. Oh nee. Oh nee. Oh nee, grote smurf, mijn mooie huis ook. Oh boe. Ik kan niet ergens anders smurfen. Ik weet het, Smurfin. Maar het dorp verlaten is onze enige hoop. Maar waar gaan we dan naartoe? Naar het zuiden. Daar hebben we een kans om voedsel te vinden.
Nou, pakken jullie allemaal je spullen, maar niet te zwaar beladen. Dus neem alleen de belangrijkste dingen mee, hoor. We zijn allemaal klaar om te gaan, grote smurf. Uitstekend, Klubbel. Wel alle smurfen nog een toe. Vaarwel, dorpje. Of we bevriezen. Blijf bij elkaar en loop door. Een kasteel. Vlug, vlug. Volg mij. Ik hoor niemand. Het ziet er erg oud uit, grote smurf. Misschien is het wel verlaten. Het ziet er inderdaad verlaten uit. Vlug naar binnen. Maar ook eng. Je hoeft niks te vrezen behalve de angst zelf, Klungel. Ik zeg altijd... Kalm, Brilsmurf. Het zal waarschijnlijk de wind zijn. Nou, laten we eens kijken of we voedsel vinden. Volkomen eens. Maar zo klinkt de wind toch niet? Dat is waar, maar we zijn hier niet gekomen om ons af te laten schrikken door vreemde geluiden. Smurfen, voorwaarts! Wat is dat? Die pak ik wel, grote smurf. Ik ga daar vloer met hem afwegen. Ik zal... Zie je, hij heeft geen schijf aan de kant. Dat lijkt me niet zo'n veilig plekje om naar binnen te gaan, grote smurf. Wat was dat? Daar komt iemand. Een spook! Ik wist het. Laten we hier weg, smurf. Ja, wegwezen. Ik weet dat er geen spoken bestaan. Maar ik vraag het voor alle zekerheid toch maar even aan de smurfen. Grote smurf zegt er zijn geen spoken. En als grote smurf zegt dat er geen spoken zijn, dan zijn er geen spoken. Bangbroek, hè? Wat is er nou? Spoken! Ik hoor een spook! Wist je dat je er beeld schoon uitziet als je kwaad bent? Luister! Iemand houdt hier van muziek? Ik hoop ook van eten. Nou is de spookers, dan pak ik hem. Laat mij maar begaan. Wat is dat? Ik had gelijk. Er zijn geen spoken. Ik ruik hier nergens iets te eten. En ik zie hier nergens iets van grote smurf. Misschien heeft het spook hem te pakken. Ik hou niet van spoken. Grote smurf. Waar bent u, grote smurf? Brilsmurf. Brilsmurf, wat ben je toch? Brilsmurf! Dus het was zo. Die kandelaar was niet echt aan het branden. En die klaversymbool speelde ook niet zomaar vanzelf. En ik weet zeker dat er geen spook in het lopende harnas zit. Natuurlijk, ik wist het de hele tijd al, grote smurf. Ik zeg ook altijd dat je eerst goed moet kijken voordat je iets zegt. Nou, kijk. We moeten iets bedenken om dat spook toe te brengen zijn gezicht eens te laten zien. Lol, smurf, heb je al je spullen bij je? Ja, grote smurf. Ja, die ridder, ik heb een cadeautje voor je. Ja, verrassing, verrassing. Alles in orde, heer? Huh? Ik zei alles in orde.
Nee, ik bedoel, ja, prima. Heel hartelijk bedankt, alsjeblieft, dankjewel. Wie bent u? Ik ben Grote Smurf en dit zijn... Smurf, wat is dat, Smurf? Wij leven in het bos, maar we moesten vluchten voor de kou en hoopten dat hier iets van Smurfen was. Ja, alsjeblieft, ja, Smurf. Smurf. Ze vragen, heeft u soms iets te eten? Te eten? Ziet u, er woont hier een echt spook op het kasteel en hij steelt al mijn voedsel. Maar ik heb wel iets om te delen. Een echt spook? Alsjeblieft. Oh, lekker, ja. Het is niet veel, maar dat is alles wat ik heb. Helaas, alles wat ik had is op de een of andere manier verdwenen. Hofstine! Hartgraman! Jij vuile rat, geef onmiddellijk ons brood terug. Pas op! O, Smurfen, hoe kan ik jullie bedanken? Jullie hebben alles teruggevonden wat die rat gestolen heeft. En wij danken u voor uw edele grootmoedigheid. Wilt u niet wat gouden munt of diamanten? Ik kan het toch niet allebei uitgeven? Nee, dank u. Dat is niet zozeer aan ons besteed. Voedsel hebben we nodig. Tot ziens, edele heer. Ik hoor je wel, kleine deugniet. Van nu af aan zullen wij ons voedsel delen. Wel, kleine smurfjes, dankzij die lieve meneer hebben we vanavond een feestje. Excuseer me, grote smurf. Smulsmurf, heb jij geen honger? Nou, om de waarheid te zeggen, grote smurf, op de terugweg heb ik al een paar hapjes genomen. Goed aan, Smurfen. Verzamelen. Nou, is het gaat. Vandaag hebben we werk te doen aan de brug. Gaan jullie maar vast aan de slag. Ik kom ook zo helpen. Ah, tijd voor een tukkie. Nou, alleen nog even een lekker rustig plekje vinden. Luilak, Smurf, waar ga jij naartoe? Oh, ik... Ga terug naar je werk vooruit, net zoals iedereen. Ja, grote Smurf. Oh, die Smurfen, ik word er moe van. Hallo, potige, hoe gaat het? Uitstekend, grote Smurf, kun je mij die schep even aangeven? Alsjeblieft. Oh, van wie is die schep in Smurfnaam? Oh, die is van mij, grote Smurf. Joehoe, grote Smurf. Vindt u het niet beeldig? Ik heb de kleuren zelf uitgekozen. Had je je ogen toen open of dicht? Heel erg grappig, grote Smurf. Ik zeg ook altijd, wat heeft grote Smurf toch een gevoel voor humor? Wow. Mijn zenuwen kunnen hier ook niet meer tegen en... Luilak Smurf, ga naar het bos en ga houtblokken hakken. En opschieten. Nou, wat zijn die Smurfen toch moeilijk om mee te leven. Ze maken me smurfzinnig, smurfgek. Nou, vooruit dan maar. Goeie vlieg, vooruit, ga weg. Schiet op! Au! Au! Hij steekt me! Wat gebeurt er? Ik voel knap. Die luilaksmurf neemt wel alle tijd om terug te komen.
Die zal wel weer lekker zitten te dutten, grote Smurf. In feite... Bemoei je er niet mee en ga hem zoeken. Ja, grote Smurf. Luilak, waar zit je? Grote Smurf! Knap, knap, knap! Luilak is daar ginds, maar hij is helemaal paars en zegt alleen maar knap. Luilak zegt altijd een uiltje knappen. Ook zo? Knap! Oh, dat is verschrikkelijk. Dan is Luilak gestoken door een paarse vlieg. Een paarse vlieg? Oh, daar is hij! Knap, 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 knap! Hij komt op het dorp af! Grijp hem! Hierheen! Stop die Smurf! We hebben hem! Arme Luilak, breng hem naar zijn huis. Knap, knap! De laatste keer dat ik zo'n geval meemaakte, was ik nog een jonge smurfeling. Ik was net 100 jaar geworden. Maar ik weet niet meer hoe je zoiets moet genezen. Ik moet een goede formule vinden om die arme Luilak te helpen. Knap! Auw! Ik ben gestoken door een paarse vlieg. Ai, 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 ai. Knap, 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 knap. Knap, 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 knap. Goeie Smurf, het is besmettelijk wegwezen. Ik moet een geneesmiddel vinden voor het te laat is. Wakker worden, Smurfen! Ik denk dat ik het gevonden heb. Kijk of het werkt. Daarom eerst een paarse smurfen. Maar het is besmettelijk. Die paarsen zijn besmettelijk. Zijn er soms ook vrijwilligers? Ik! Oké, in twee groepen en in elke struik zoeken. Klap, klap! Oh, hé, daar heb je er één. Hij stak me en ik voel... Knap! Hé, ik heb er eentje gevangen. Goed, hè? Oh, Brilly, ik wist niet dat je zo dapper was. Ach, Smurfin, het was... Knap! Niks. Oké, knutselsmurf, knijp hem maar in zijn staart. Knap! Knap, knip, knap, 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 knip, knip, knap, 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 knip, knap, knap, knap. Het blijft maar paars. Vlug, maak hem los en stop hem in bed. Arme Smurf. Ja, het bederft je hele eetlust. Knap. Hij bijt me. Knap, knap. Blijf van me af. Grote Smurf. Dit is echt een ramp. Ik moet een ander geneesmiddel vinden. Smurfen, ik hoop dat deze zelf het middeltje is. Het spijt me, maar ik heb weer vrijwilligers nodig om... Oh, gaat dat zo? Jij en jij kies ik uit. Nou, aan de Smurf. Ja, grote Smurf. Goed werk, Smurfen. Zo, nou die zelf erover. Smurfen, geen enkel geneesmiddel helpt. En we moeten wat doen. Er zijn nu al 15 smurfen besmet. En dat maakt 16. En dat zijn er 17 die moeten genezen voordat we helemaal uitsterven. Onze laatste hoop is de gevreesde paarse vlieg te vangen. Dan komen we misschien achter het geneesmiddel. Ga smurfen, veel succes. Knap, knap. Oh nee, niet nog eens. Oh, we hebben de paarse vlieg gevangen, we hebben hem. Wow.
Ik heb je. Hé, hey, laat me los. Help. Help. Ach, ik heb alles al geprobeerd en niks lukt. Ik zal hem maar een tuberoos geven, dan ga ik wat slapen. Eureka! Hij wordt blauw. Dat is het geneesmiddel. Tuberoos stuifmeel. Vlug, smurfen. Smurf alle tuberozen die je kunt vinden. Er is haast bij. Knip, knip. Knip, knip. Prima, smurfen. Het stuifmeel is klaar. Vul nu de blaasbalgen met het meel uit de vaas. Grote smurf, oh grote smurf, kijk, de paarsen komen eraan. Knip, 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 knip. Aanvallen. Blaasbalgen richten. Klaar. Wat gebeurt er allemaal? Leuk, dan kijk uit! Au! Kraap! Niet opgeven, smurfen! Knip! Au! Knip, knip! Knip! Au! Knip, knip! Knip! Smurf! Nou, niet opgeven, kleine smurfen. Smurfen, waar zijn jullie? Lieve smurf, ik ben de enige en mijn stuifmeel is op. Ik moet bijvullen in mijn laboratorium. Ik moet bijvullen in mijn laboratorium. Knap, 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 knap. Oh nee, alles is verloren. De smurfers zullen nooit meer, nooit, nooit. Nap, nap, nap. Smurf. Achoo. We zijn genezen! Hoera! Hoera, we zijn genezen, ja! Oh, wat heerlijk jullie weer normaal te zien. Ik zal me nooit meer beklagen over mijn lieve kleine smurfen. En ik hou van jullie zoals jullie zijn. En wij houden van u, grote smurf. Knap! Hè? Knap, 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 verrassing! Ja, knap, knap. Nou, grote smurf houdt zich aan zijn belofte. Hij heeft zich niet beklaagd. Ja, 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 ja. Nou, ik moet zeggen, dit is de ergste droogte die ik in mijn smurfenbestaan heb meemaakt. Die hitte verdroogt mijn hersenen, maar ook mijn kool. Nou ja, het kan niet erger worden, zal ik maar zeggen. Wat een dag. Het lijkt wel of ik smelt. Ja, het is zelfs te warm om te slapen. Nog erger, het is te warm om te eten. Nee, dan. Maar ik weet wat tegen die hitte. Ik maak een grote kan met smurfbijensap en ik ga lekker met niemand delen. Oh nee, geen smurfbijen. En geen smurfbijen betekent geen smurfbijensap. Als deze formule werkt, kan ik van kleine wolken grote wolken maken. Dan krijgen we eindelijk regen. Oeps. Oh, nee, maar. Rustig nou. Nee, hey, kom nou, wacht. Oh, stop.
Als ik maar bij een fles elf kan dan... Nou, je kan zeggen dat mijn vergrootmengsel werkt, hè? Gauw op de wolken proberen. Jongen, ik durf te wedden dat dat mengsel lekkere dikke smurf bij je kan smurfen. Ik meng maar een heel klein mengseltje. O, potige, wat aardig toch van je om al die zware stenen uit mijn tuin te dragen. Vooral in deze hitte. Alsjeblieft. Wat ben jij toch sterk, zeg. Als ik dat zou moeten doen, dan viel ik flauw. Nou, dag hoor. Dadelijk heb ik een heleboel smurf bij je sap. En het is allemaal van mij. Oh. En dan moet ik weer een nieuw mengseltje maken. Hey, wat gebeurt er? Misschien is het de hitte en ben ik alleen maar aan het dromen. Oh, ik droom niet. Grote smurf. Hoe was het ook alweer? Een scheut paardenbloemsap en een druppel paddensweet. Help! Grote smurf! Grote smurf! Oh, daar komt iemand aan. Grote smurf, ik ben het. Potige, doe alsjeblieft open. Je hoeft helemaal niet zo'n vreselijk grote... Groot! Hij is een monster! Terug, Brilsmurf! Waar is grote smurf? Hij moet me helpen! Ik was even aan het uitblazen bij de smurfbijenheuvel en toen... Smurfbijenheuvel? Ja! En toen viel er wat van dat spul op me! En... Spul? Bedoel je soms poener? Ja! Oh! En ik moet grote smurf vragen om me weer op normale grootte te brengen. Wacht, je hoeft dat grote smurf niet te zeggen. Hè? Ik bedoel, kijk om je heen, joh. Nu kun je dingen doen waar de andere smurfen alleen maar van kunnen dromen, niet waar, smurf? Oh, ja, natuurlijk. Dat is zo. Ja, waar. Jij bent nou de sterkste smurf ter wereld, hè? Ja, nou en of. Ik weet dat ik die stenen nu in een smurf uit smurf in stuin kan smurven. Maak je maar geen zorgen, Smurfin. Dit is toch niks als je zo groot bent. Zeg, Brilsmurf, hoe is dat eigenlijk allemaal begonnen? Ja, dit is wel raadselachtig. Ja. Het is klaar, Smurfin. Hoe vind je? Hé, dat is mijn huis. Ik ken mijn eigen kracht niet eens, zeg. Toch liever grote smurf even. Wacht. Grote smurf is met heel belangrijke dingen bezig. En we kunnen hem beter niet storen met onze kleine probleempjes. Kleine probleempjes? En nou ga ik iets doen wat ik altijd al heb willen doen. Ik ga die karkamel vangen. Oh nee. Potige, wacht. Oh, alsjeblieft, Potige, niet doen. Karkamel is gevaarlijk. Nou, niet meer. Nou zal hij zijn gelijkenis ontmoeten en dat ben ik. Nou, maken jullie smurfen je nou maar geen zorgen, want ik weet precies wat ik doe. Ze rust genoeg. En nou ga ik naar grote smurf toe. Ja, laat ons smurfen. Ik heb een monster geschapen. Ach, ik haat dit soort weer. Zonnig, onbewolkt, heerlijk. Precies zo'n dag waarop die sneft smurfen alleen maar blij zijn, ja. Ach, kon ik er maar één keer te pakken krijgen van die blauwe wezens. Ach, dat toverweek, die grijns van dat blauwe gezicht. Ah, laat me toch los, gesjeeste kat. Ik heb je toch gezegd me niet te onderbreken als ik medelijden heb met ze. Wat staat? Ik droom, geloof ik. Smurf, je mag dan nog groot zijn. Ik ben nog steeds veel groter. Noen, ik heb je. Jij brutale kleine impertinent. Gillen heeft geen zin, dus spaar je adem maar. Want ik neem je mee naar een storp als mijn gevangene. Is
is dat... Dat is jullie dorpje. Hoor je wat ik zeg? Nou, loop pas! Oh, je hebt me te pakken. Oh, doe me alsjeblieft geen pijn. Ja. Oh, ik hoop maar dat ik me kan bevrijden voordat hij dat nog grotere net pakt dat aan de muur hangt. Nou heb ik jullie allebei. Oh ja, zeg dat wel. Hé, hey, Jazrael, speel het spelletje dan mee. Dit is een gratis reisje naar het smurfendorp. Katapult is klaar, grote smurf. Goed zo, Knutsel. Nou eens kijken of we die wolken groter kunnen maken zodat het gaat regenen. Grote smurf, grote smurf. Oh, grote smurf, kom gauw. Smurfin, wat is er? Potig is in een reus veranderd en... Een reus? Ja, en nou is hij weg om Gargamel te vangen. Ik geloof dat er iemand met mijn vergrootformule heeft gesmurfd. Vooruit, allemaal naar het dorp. Oh, wat versmurfelijk. Dit is afschuwelijk. En het is allemaal mijn schuld. Jouw schuld? Ja. Oh, wat moet ik nou? Ah, zit dat zo? Oh. Hé, hey, smurfen! Al jullie problemen zijn opgelost. Moet je eens zien wat ik gevonden heb? Gargamel! Azrael! Jullie hebben niets te vrezen. Ik heb hem met één hand gevangen voor eens en altijd. Oh, ga dat moeilijk doen. Ik zal je een lesje... Hetsen! Hé, hé, dat was niet eerlijk. Nog gaan we de rest pakken, Azrael. Kom in! Dit mengseltje veroorzaakte alle ellende, maar kan het misschien ook oplossen. Lieve smurfen, we moeten snel zijn. Jullie moeten het volgende doen. Eindelijk heb ik jullie dan. Ja, allemaal. Ja, allemaal. In één keer. Azrael. La, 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 la. Ze zetten je voor aap, Azrael. Je bent niet eens in staat om die blauwe erten te vangen. Ja, makkelijk praten. Ik had u wel eens willen zien. Ja. Azrael, hier zijn we. Ja. Klaasmurfen, springen! Azrael, ze waren je te slim af, hè? Weet je wat jij bent? Een ellendige, mislukte miskleun. Die klungelachtige onhandigheid zal niet ongestraft blijven. Daarom heb ik besloten al die smurfen voor mij alleen te houden. Azrael, wat is dat? Nou, Azrael. Ik maak alleen maar een grapje. Je mag een paar smurfjes hebben van mij. En een heleboel smurfen zelfs. Alle smurfen? Oh, ik meende het niet, Azrael. Ik maak alleen maar een grapje. Zie je dan niet hoe ik lach? Oh, maar ik geloof dat ik nu ga huilen. Oh. Zo, en nou het elfenwortel en alles wordt weer helemaal normaal. Bedankt, grote smurf. Groot zijn is wel even leuk. Maar je voelt je wel eenzaam daarboven, hè? Wat Azrael betreft, dat mengseltje raakt weer uitgewerkt. Maar niet voordat die Gargamel zo ver opgejaagd heeft dat hij ons dorp nooit meer vindt. En nou is het tijd om schoon schip te maken. Bril Smurf? Ja, meneer Grote Smurf, hier ben ik, Grote Smurf. Grote smurf, u bent toch zo waanzinnig briljant. Zou u niet een schoonmaakdrankje kunnen smurfen? Dan hoef ik dit niet te gebruiken. Een ander drankje? Oh, nee! Geen drankjes. Hoe durf je, brilsmurf? Ik maak maar een grapje. Help, grote smurf, help! Dit is een goede les voor onze brilsmurf. Doet hij nooit meer. Smurfin, je hebt op smurfelijk gelijk, hoor. Help, help, help.
Oh, ik heb me bijna verslapen, zeg. Vandaag is de grote dag, de jaarlijkse smurfpicknick. Oh, Smurf, nou regent het. Ik haat regen. Altijd als ik mijn kruiwagen was, regent het. Oh, nou wordt al mijn was weer nat. Wacht maar, Smurfin, ik zal je wel helpen. Nou, je wordt bedankt voor je hulp, Klungel. Hey, zag je dat? Is het niet om je dood te smurfen als je... En nou komt het met emmers naar beneden. Het is altijd hetzelfde. Iedere smurf klaagt over het weer, maar we kunnen er nou eenmaal niks aan veranderen. Wacht eens. Ik heb een idee. Een weersmurfmachine. Yo! Dit wordt mijn grootste uitvinding. Eindelijk, smurfen gaan het weer bepalen. Hey, Knutsel, waar gaan we naartoe? Naar de oude molen. Ik ga de regen stoppen. Natuurlijk, Knutsel, natuurlijk. Zo, nou is het klaar. Hallo, grote smurf. Zo, weer een nieuwe machine, Knutsel. En wat is deze voor? Ik zal het laten zien. Het regent nou veel te hard voor onze picknick, dus heb ik wat zonneschijn besteld. Voilà, perfect picknickweertje. Knutsel, jouw weermachine is absoluut smurf fantastisch. Maar ik vraag me af of het wijs is om met de natuur te spelen. Geen zorgen, grote smurf. Van nu af aan is het weer veranderen, een klein kunstje. Zo is het wel goed, Knutsel. Smurf je machine maar op mooi weer, dan gaan we allemaal picknicken. Ah, ja, krijg je van me... Vaarwel, mijn vrienden. Gaan is zulk een zoetje, Smurf. Ga je niet mee naar de picknick, dicht Smurf? Nee. Ik blijf alleen hierachter. En schrijf een ode aan de zon. Oh, nou, je doet maar, hoor. La, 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 la. Hoe was er maar een eenvoudiger manier om ze water te geven? Wacht eens even. Ja, er is een eenvoudigere manier. Hier is een goede plek voor onze picknick. Oh, wat is het hier schitterend. Eerst gaan we zwemmen. Dan gaan we slapen. Dan gaan we eten. En dan gaan we slapen. Brilsmurf, je hebt die paraplu niet nodig. Knutsel, ik zeg altijd maar, je kunt nooit weten in het leven. En bovendien, het weer kan ineens omslaan. Maar en... niet met mijn weersmurfmachine, hoor. Dat garandeer ik. Ik moet eens wat gaan doen aan mijn dorstige slaapplantjes. Ik geloof dat ik eerst aan deze paal moet trekken. Een ode aan de zon. Oh, gloeiende zon. Zo warm en zo heet. Zo. Die machine is een grote stap vooruit in de landbouw. Deze regen bederft mijn gedicht. Die weersmurfmachine moet uitgeschakeld worden. Ik smurf die hendels gewoon op veel zon. Nou zie je, grote smurf, het was alleen maar een buitje. Ik zei toch dat u op mijn machine kon rekenen? Ik haat rekenen. Oh, smurf, nou houdt het alweer op met regenen. Ik ga die machine krek meteen op onweer zetten. Een tweede versie. Oeh, gloeiende zon. Zo warm en... heet. Ik kan er beter een hittegolf bestellen. Aha, dat is de manier, kleine plantjes. Gaan jullie maar lekker groeien. Wat? Wie zet hem nou weer op heet? Ik ga mijn gedicht hier voordragen. Dan kan ik helemaal niet meer onderbroken worden. Oh, gloeiende zon, zo warm, zo heet. Ik word niet smurf. Dichter, hey, heb jij soms aan dat ding machine gezeten?
Ja, inderdaad. Zonneschijn heeft een verlichtend effect op mijn dichtkunst. Nou, ik heb een verfrissend effect nodig voor mijn planten. Helemaal niet. Ik was hier het eerst. Ah! Hé, hey, blijf eraf jij met je remelpoten. Omdat nog mijn paraplu klemt. Het is gestopt. Oh, nou klemt hij weer. Knutsel, ik geloof dat je één of twee details over het hoofd hebt gezien met je weersmurfmachine. Ik wil regen. En ik wil zon. Ik zeg regen. Zon. Regen. Zon. Regen. Zon. Ineens is die hitte niet meer te houden. Prima weer voor een duik in het meer. Kom mee. Ja, vooruit. Hé, het meer is bevroren. Mijn staart ook. Nou zie je toch niet zo somber in, Smurf. We kunnen schaatsen op het ijs. Zon. Rin. Zon. Rin. Zon. Rin. Dit begint uit de hand te lopen. Knutsel, ik geloof dat je weersmurfmachine in de war is. Oh, geen zorgen, grote smurf. Ik ga wel even naar het dorp om hem te maken. We gaan allemaal terug. Het is hier niet meer veilig voor smurf en dier. Regen, we moeten de machine uitschakelen. Hij slaat op hol. De grote pijl zit vast. Ik vind dat we iets moeten doen voordat het erger wordt, hoor. Ja, we moeten grote smurf waarschuwen. Alle smurfen, ik heb de rivier nog nooit zo hoog gezien. Kijk, daar komen Knutsel en de anderen. Smurf zei dank. Knutsel, kom vlug. Het is die machine. Wat is er dan? Nou, kijk, het zit zo. We hadden een kleine oneenigheid. Ja, en we hebben de knoppen en de hendels een beetje bewogen. Het zit zo. En nou zijn ze een klein beetje gebroken. Ik wist het. Blijf er nou niet staan, maar laten we het gaan maken. Pas op die stroom. Ga van de brug af. Smurf voor je leven. Help, help, help. Hou je vast, Knutsel, we hebben je. Nou met z'n allen smurfen. Hey ho! Hey ho! Hey ho! Smurfen, we moeten de rivier ergens anders oversteken. Het wordt een vermoeiende wandeling, dus hou je taai. Het weer verandert steeds. Precies de reden waarom ik die paraplu meenam. Je kan nooit voorzichtig genoeg zijn, zeg ik maar. Een gewaarschuwd man, of om het heel gewoon te zeggen... wacht op mij! Mijn kapsel. Hé, wie deed het licht uit? Rustig nou maar, het is alleen maar mist. Oh, alles smurftig, wat een dikke mist. Oh, een dikke brei, hoor. Ja, ik hou wel van rijst om brei, hoor. Luister, wat is dat vreemde geluid? Ik weet het niet. Verrassing! Het is modder! Ja. Ik haat modder. Correctie, het is bevroren modder. Bevroren modder haat ik nog meer. U kunt het ook zo zien, grote smurf. Ten slotte kan mijn machine het niet nog erger maken. Zei jij iets, Knutsel? We komen nooit meer thuis. Knutsel, dit komt allemaal door jou en die smurfweermachine. Wat? En boeren en dichtsmurf dan? Ik ben onschuldig. Nee, de ware schuldige, dat is boeren smurf. Oh, ja? Ja. Hou op! We hebben al genoeg moeilijkheden, vind je ook niet? Nou, gedraag je smurfen en laten we verder gaan. Oh, ik heb het zo heet. En dan heb ik het zo koud. En dan ben ik zo bang. Mijn arme machine, het is nog erger dan ik dacht. Ugh, we moeten erbij komen voor het weer opnieuw verandert. Hou vol, smurfen, we zijn er bijna.
trekknutsel, zet hem uit! Heeft geen zin, grote smurf, alles zit vast! Oh, ik wist het wel, het is afgelopen met ons! Dit kan ik gebruiken! Hé, hey, mijn paraplu, wat ga je ermee doen? Aha, een smurf-idee, knutsel! Achteruit, iedereen achteruit! Smurfweermachine. Ik weet hoe moeilijk het voor je was om je grootste ontdekking te laten vernietigen, knutsel. Maar van nu af aan mogen we nooit meer met de natuur spelen zonder eerst de gevolgen te overzien. Goed, grote smurf. Oh, alles is weer helemaal zoals het was. Ja, wat is die zon weer heerlijk. Oh ja, yeah? Hoe moet ik dan een einde maken aan mijn ode aan de regen? Huh? Zo misschien. Nou ja, dit water is tenminste niet vervuild. En iets gevonden? Nee, niet grote smurf. Oh, grote smurf, de droogte heeft alles verdord. Ja, in het hele bos is er nergens iets te eten te vinden. Nou, hippe smurf en klungels zijn nog aan het zoeken. Misschien hebben zij geluk. Hoop ik. Oh, hippe smurf, als we niet snel wat voedsel vinden, zullen alle smurfen honger lijden. Nou, oh, honger lijden heeft een goede kant. Het laat mijn mooie jukbeen er goed uitkomen. Ja, en je ribben. Dat is waar. Oh, Klungel, wat moeten we nou doen? Nou, gewoon kijken of we iets te eten kunnen vinden, denk ik, hè? Hé, hey, zeg, ze wil dat we het pakken. Ja, maar dat doen we niet. Oh, ja, je moet ook aan je kleintjes denken. Oké, als je erop staat. Bedankt, eekhoorn. Eindelijk wat te eten. Ik neem een hap, hoor. Wacht. En de andere smurfen dan? Ja, we moeten hem met de anderen delen. Kom mee. Klungel. Wacht nou even, Klungel. Waarom eten we ons deel nu niet meteen op? Rustig, hippensmurf. Niet zo hebberig. Het dorp is vlakbij. En we... wacht maar, ik pak hem wel. Maar waar is hij? Klungel, is alles in orde? Ja, maar de eikel is daarin gerold. Ik zal hem wel gaan halen. Azrael, hou op met klagen. Het eten is op, dus moeten we deze snerpsoep eten en het toch lekker vinden ook. Nou. Stel je toch niet zo aan. Er mankeert niets aan deze soep. Zie je wel? Misschien zat er toch iets te veel snert in die soep. We zijn de dood opgeschreven, afgelopen. Dit was het laatste beetje voedsel wat er in het bos over was. Wacht even, er is nog wel voedsel in het bos over. Oh ja? Ja, die kleine blauwe bonbons van een smurven. Lekker, mooi. En omdat ze uitgehongerd en verzwakt zijn, kunnen we ze makkelijk vangen. Moet je zien, daar! Oh. Alle smurfen, stapels en stapels eten. Oh, niet de smurfen, dat moet grote smurf eten. Joepie, joepie! Grote smurf, grote smurf! We hebben
eten gevonden. Een heleboel. Een grot vol met eten. Allemaal bevroren. Gelukkig, Smurfen. Pak je oude welen en een paar grote manden. Er is iets wat me bekend voorkomt. Kon ik het me maar herinneren? La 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 la. Heer, lieve smurfjes, ome Gargamel heeft een lekker verrassingje voor jullie. Kom maar, kom nou, wees maar niet bang. Ach, laat ook maar. Als ik ze niet gauw vind, zal ik door de honger niet meer verder kunnen zoeken. Ik weet dat jullie meer nootjes op je zang hebben daarboven. Ik sterf van de honger. Kijk eens, kijk nou. Al die noten moet je zien, Azrael. We gaan ze poffen voor de lunch. Geen enkele eekhoorn is tegen ons opgewassen. We kunnen maar beter smurfje vangen spelen, Azrael. Dat is beter voor onze gezondheid. Kijk, daar is het eten in overvloed. Oh. Oh. Goed gedaan, smurfen. Dit is werkelijk een vondst. Kom, laten we gaan graven. Ja, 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 ja. Ja, ik ook. Als ik alleen maar wist waarom dit me zo bekend voorkomt. Oh, Smurf, ik kan maar niet wachten om die rode appel te eten. Of deze sinaasappel. Of deze smurfbeinje. Of deze winterteen. Winterteen? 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 Nou ja, een soort teen. Maar, er zit iets in. Nou weet ik het weer. Hè? Er bestaat een oude smurflegende over een monster dat heel lang geleden al ons voedsel stal. Omdat hij zo egoïstisch was, werd hij in deze grot ingevroren. Voordat hij ook maar één hap kon nemen. Alles zal bevroren blijven totdat de zon de betovering zal verbreken door zijn licht te laten schijnen op die toverdiamant. Oh, maar de zon zal hier nooit kunnen schijnen. En wij zullen nooit kunnen eten. Wacht eens, misschien weet ik wel iets, grote smurf. Als we nou eens... Knutsel, je bent een genie. Oké, hippe, kom maar met je spiegel. Zo. Ik begrijp er niks van, Azrael. Geen spoor van die walgelijke kleine smurfen te verkennen. Het is alsof ze onder de grond verdwenen zijn. Aha! Wat hebben we hier? Een spiegel in smurfformaat. Ja, ja, ik ruik ze ook, Azrael. En dit keer zitten ze mooi in de val. Meer naar rechts, smurfen. Iets hoger. Meer naar links, smurfen. En nou naar rechts. Nog iets hoger. Goed zo. Het werkt, het werkt. Vanavond zullen we al smurfen eten. Ja! Yes! Oeh, een hele berg eten. Oh. En het wonderbaarlijkste juweel dat ik ooit gezien heb. Jongen. Lekker, lekker. Ik kan niet wachten. Ik haat wachten. Oké, smurfen, dat is genoeg. We gaan. Maar grote smurf, we zijn nog maar net begonnen. Smil smurf? Ja, grote smurf. Verrassing! Laat ons eruit, Gargamel, of jou staat een nog grotere verrassing te wachten. Wat sta je me daar nou te bedreigen, kleine worm? Ik deel de lakens uit hier. Ja. Dit hier is allemaal van mij, en van mij alleen. Eerst ga ik genieten van mijn nieuwe juweel. En dan ga ik een feest houden met al dat nieuwe voedsel. Heerlijk. En ik bewaar jullie mijn smurfjes voor het dessert. Mijn voedsel. Ik heb je gewaarschuwd, Gargamel. Yeah.
je voedsel terug, meneer Monster. Ik maak alleen maar een grapje. Niet grappen. Nee, helemaal niet. U heeft gelijk, dat is waar. Maar het was allemaal hun idee. Ze zijn hier naar binnen geslopen en wilden alles stelen. Dus als ik u was, zou ik ze een lesje geven. Tot ziens. Wegwezen. Dat kan niet. Hij blokkeert de uitgang. Nou, jullie moeten. Stop, monster. Huh? Jij weet wat er gebeurde de laatste keer toen je zo egoïstisch was. Huh? Ja, ja. Je zou toch niet willen dat het weer gebeurde? Nee, toch? Nee. Weet je wat? Ik deel voedsel met jullie, ja. Doen we. We gaan smurfen. Wacht. Neem diamant ook. Hij geeft mij kippenvel. Niks van Karkamel te zien. Maar dat betekent niet dat hij hier niet rondhangt. Dus wees voorzichtig, mijn kleine smurfen. Ik haat donkere hollen. Ja! Oh, ellendige smurfen. Nu heb ik niet alleen al jullie voedsel, maar ook nog jullie kleine blauwe huidjes. Karkamel, je maakt nu een hele grote fout. Die diamant verdraagt geen hebzucht. Ik ben niet gek, grote smurf. Je wilt hem alleen voor jezelf hebben. Maar hij is van mij. En jij bent nu ook van mij. Wat is dat? Wat gebeurt er toch met mij? Jouw hebzucht is jouw ondergang. Ik ben Vries. Ik ben Vries. Lieve grote smurf, alsjeblieft. Verbreek het oversprong. Dat is onmogelijk. Maar maak je geen zorgen, Karkamel. Wanneer de zon op de diamant schijnt, wordt alles weer helemaal normaal. Ik geloof dat het gaat regenen. Regen! De droogte is voorbij. Hoera! Grote smurf, het kan wel dagen duren voordat de zon weer gaat schijnen.